We organiseren dit jaar 3 summer schools. Eén voor kinderen van groep 7 van de basisschool. Die hadden we 2 weken geleden. Toen waren er 45 kinderen van groep 7 van de basisschool hier ook op deze locatie, op deze school. En hebben we 2 weken lang met hun geoefend om het Nederlands te verbeteren. Nu zijn we bezig met de summer school voor Spaanstalige kinderen. Dat zijn kinderen van de internationale schakelklas die nog niet zo heel lang op Bonaire zijn en hoofdzakelijk Spaans spreken, want ze komen veel uit Zuid-Amerika of hier de omgeving in de Cariben. En daar doen we eigenlijk hetzelfde mee. Met hun gaan we ook heel veel oefenen met het Nederlands. Praten, lezen, schrijven, spreken. Wat heel moeilijk is natuurlijk, maar we proberen op deze manier toch nog weer een beetje Nederlands mee te geven. Is het enthousiasme bij de kinderen? Ja, aan de ene kant is het natuurlijk helemaal niet leuk, omdat je en in de zomervakantie naar school gaat. En dan moet je ook nog een keer Nederlands leren, wat niet echt een hele makkelijke taal is voor iedereen. Maar als ze één keer hier zijn en zien dat ze lekker in de klas met de computer mogen werken, veel spelletjes doen en dat we 's middags ook een leuk programma hebben, dan gaan we sporten, dan gaan we op excursie. Dus aan de ene kant is het leren, werken, maar aan de andere kant is het ook ontspanning. En we merken dat de kinderen gaandeweg deze 2 weken het steeds leuker vinden. Elke jaar hebben jullie deze project? Ja, voor groep 7 was dit al de 4e keer. Voor de Spaanstalige kinderen zoals nu is het de eerste keer dat we dit doen. En we gaan over 2 weken het organiseren voor de Pinterkinderen van groep 8 van de basisschool. Die lopen al een heel jaar lang mee met het programma Pinter. En die gaan ook nog een beetje summer school doen in augustus. Ja, ik wil heel graag de ouders oproepen van alle leerlingen van groep 8 van de basisschool. Dat ze niet vergeten dat hun kinderen die meedoen met Pinter in taal over 1,5 week, op 10 augustus, daar de summer school te sturen. Want ja, ze zijn het misschien vergeten omdat het vakantie is en ze zijn bezig met andere dingen. Ze hebben een brief gehad en ze zijn van harte welkom om op 10 augustus hier bij het VMBO of bij het Liceo te komen. Zodat we nog een weekje met hun, voordat de echte school gaat beginnen, kunnen oefenen met het Nederlands. Dus ik wil heel graag alle ouders oproepen, zorg dat je kinderen na deze summer school komen en nog even extra oefenen met het Nederlands.